Ik spreek wel vaker voor mensen, maar niet zo vaak voor dat de leeftijden zo verschillend zijn. Dat vind ik wel heel leuk, dat er echt jonge mensen zijn. Gewoon de leeftijd van mijn dochters, hoe leuk. En mensen die wat ouder zijn. En het valt me heel vaak op als je juist mixt, dat je dan zulke mooie gesprekken krijgt als oud en jong zijn. Dus super mooi dat jullie hier vanavond zijn. Nou, mijn naam is dus Willemijn de Weert. Ik ben getrouwd met Wilfred. Wij hebben thuis 4 dochters. De oudste is 19 en de jongste is 11. Dus voornamelijk een huis vol met pubers, zeg maar. Dat is heerlijk. En af en toe ook flink zweten als ouders. Dat zullen sommige mensen vast herkennen. En daarna schrijf ik dus boeken. Ik ben vrij jong begonnen, want toen ik op de PABO zat, toen kreeg ik een keer een opdracht van mijn leraar Nederlands. Hier ook een leraar Nederlands, maar het was een andere leraar Nederlands op een andere PABO. Ik kreeg een opdracht om een verhaal te schrijven. En dat verhaal werd door iemand anders opgestuurd naar een uitgever. Dus op een dag kreeg ik een telefoontje dat mijn boek uitgegeven kon worden. Daar moest ik in het begin zelfs heel erg aan wennen. Want ik dacht, ah, het was altijd mijn droom om juffrouw te worden. En ik dacht, dat schrijven, wat moet ik daar toch mee? Maar nou, hoe langer ik het deed, hoe meer ik er ook van ging genieten. Dus inmiddels inderdaad best wat geschreven. Ik heb wat meegenomen ook. Er zitten wat kinderboeken bij, maar ik ben ook al vanaf het begin, daar heb ik zelfs op de PABO mijn afstudeeropdracht over gedaan, heb ik al heel veel nagedacht van hoe kunnen we Gods woord nou doorgeven aan die volgende generatie. Want het heeft ook zoveel uitdagingen. En daarom werk ik ook heel graag mee aan projecten zoals een kinderbijbel of een peuterbijbel of dagboekjes. Afgelopen jaar ook gewerkt aan kerstprojecten. Dus ik vind het altijd heel mooi om mee bezig te zijn. Dit boek ligt op dit moment bij de drukker, de Goed Genoeg Ouder. Dat gaat helemaal over opvoeden. Handboek voor hoopvol opvoeden. Ja, ik heb met Michelle van Düsseldorf geschreven. Misschien kennen sommigen van jullie haar wel. Het was zeer inspirerend om met haar te werken. En soms zeggen mensen, hoe kom je nou bij zo'n boek? Nou, zo'n boek als deze is gewoon ontstaan omdat ik als moeder ook heel vaak dacht, oh help. Hoe moet ik dat nou doen in die opvoeding? Die verschillende leeftijden. En denk je bij de oudste net een beetje door te hebben hoe het gaat. Dan blijkt je volgende kind weer helemaal anders in elkaar te zitten. En iets met dat, met kinderen wil je het ook graag zo graag goed doen. Dus dat is voor mezelf een zoektocht geweest. En in de tijd dat ik voor de klas stond, merkte ik dat heel veel ouders daar zelf allemaal, we hebben allemaal vaak dezelfde worstelingen. En toen dacht ik, misschien is het mooi om daar een boek over te schrijven. Nou, vanavond wil ik het met jullie hebben over geloofsopvoeding. Hoe kunnen we nou die woorden die God ons geeft, hoe kunnen we dat nou doorgeven aan die volgende generatie? In Romeinen staat een hele mooie tekst. Er staat, daarom is het mijn wens het evangelie ook aan u in Rome te verkondigen. En voor dit evangelie schaam ik mij niet, want het is Gods reddende kracht voor alle die geloven. De Bijbel is zo'n mooi boek. Het is zoiets waarvan we zeggen, oh, dat willen we zo graag doorgeven. Toen ik een keer gevraagd werd voor een kinderbijbelproject, 2 prentenboekjes. Toen vroegen wij een illustrator erbij. En die zei tegen ons, oh, wat bijzonder dat je mij vraagt voor dit project. Want ik ben atheïstisch opgevoed. Ik ben getrouwd met iemand die wel christelijk is opgevoed. En mijn man is net weer bezig met geloven. En ze zei, ik vind dat zelf zo ingewikkeld. Ik heb die Bijbel open gedaan, maar ik weet niet zo goed waar ik moest beginnen. En ik begreep heel veel dingen ook niet. Maar ik wil heel graag die tekeningen gaan maken bij dat Bijbelverhaal. En ik wil ook dat jullie weten dat ik met een zoektocht bezig ben naar God. En ik sprak haar wel eens over die zoektocht. En ze vertelde mij iets, dat vond ik heel ontroerend. Ze was bezig met ze was naar een kerk gegaan. En daar had iemand tegen haar gezegd, weet je dat onze God heel vaak aansluit bij hoe hij jou heeft gemaakt? Je moet dus aan hem vragen, je moet dus nadenken over hoe God jou heeft gemaakt en vragen of hij op die manier aan jou wil laten zien wie hij is. Nou, zij is een illustrator. Illustraten houden van kleuren. En ze had gezegd, Heere God, als u er bent, ik ben een illustrator, ik hou van kleuren. Kunt u mij dan ook op die manier laten zien wie u bent?
En ik vond het zo bijzonder om wel eens foto's van haar te krijgen. Dat God juist op die manier haar liet zien wie hij was. Juist door heel veel kleuren te gebruiken. Ik hou zelf heel erg van woorden. Dus ik ben iemand die heel graag de Bijbel leest. God werkt door mij op een hele andere manier. Ik lees gewoon graag de Bijbel. En ik, dat is ook wel weer, ik zou nooit zo snel aan God vragen, wilt u mij door kleuren laten zien wie u bent? Als ik een gebed doe, vraag ik heel vaak, oh Heer, wilt u door uw woord laten zien wie u bent? En door verschillende manieren werkt God. Zij mocht dat ook ontdekken in haar leven. Dat God echt een reddende kracht is. Ik vind het altijd zo mooi om te zien als mensen tot geloof komen. En dan merk ik ook weer dat dat ook het liefst is wat ik aan die volgende generatie mee wil geven. Dat ik dat ook echt hoop voor mijn kinderen. Ik wil 2 stukjes uit de Bijbel lezen. Uit Deuteronomium 6 en uit 1 Korinthe. Jullie hebben net iets moois gehoord over de nieuwe Bijbelvertalingen, maar die heb ik nog niet, dus daar ga ik niet uit lezen. Maar het stukje uit Deuteronomium 6, dat is een stukje wat heel vaak genoemd wordt als het gaat over de geloofsopvoeding. Ik begin bij vers 4, daar staat, luister Israël, de Heer onze God, de Heer is één. En daarom zult u de Heer uw God liefhebben met heel uw hart, met heel uw ziel en met heel uw kracht. En deze woorden die ik u heden gebied, die moeten in uw hart zijn. U moet ze uw kinderen inprenten en erover spreken als u in uw huis zit en als u over de weg gaat, als u neerligt en als u opstaat. Ik vind het mooi dat jullie hier net ook zeiden dat in de kerk de kinderen zo belangrijk zijn. Hier spreekt God wel heel gericht ook tot gezinnen. En ik denk dat dat niet voor niets is als ze onderzoeken doen en kijken wie echt heel belangrijk zijn voor de geloofsopvoeding, dan is het gezin een ontzettende belangrijke plaats. En wat ik dan zo mooi vind, dat het eerste wat God zegt, is dat we God lief moeten hebben. Dus ik denk als we iets door willen geven aan die generatie die naast is, dan mogen we iets uitstralen van dat liefhebben wat wij hebben naar God. Ik denk dat het mooiste wat je aan kinderen mee kan geven, is dat je iets laat zien van de liefde die jij hebt naar God toe. En dit stukje laat best wel een beetje iets actiefs zien. We moeten het ze inprenten. Alleen dat woord al. Dat laat zien dat opvoeden soms iets heel... Dat je heel actief bezig gaat om dingen door te geven. Maar we zien in het woord van God ook heel vaak dat het passief is. Dat zijn 2 dingen die we allebei terugzien in de Bijbel. En in het boek Korinthe zie je dat bijvoorbeeld heel duidelijk. Daar zegt Paulus, ik broeders, toen ik bij u kwam, ben niet gekomen om u met voortreffelijkheid van woorden of van wijsheid het getuigenis van God te verkondigen. Want ik had mij voorgenomen niets anders onder u te weten dan Jezus Christus en die gekruisigd. En ik was bij u in zwakheid, met vrees en met veel beven. En mijn spreken en mijn prediking bestonden niet in overtuigende woorden van menselijke wijsheid, maar in het betonen van geest en kracht. Omdat uw geloof niet zou bestaan in wijsheid van mensen, maar in kracht van God. Dit stukje laat zo mooi zien dat God het is die het doet. Niet onze wijsheid of de woorden die wij hebben, maar dat het God het is. Nou, wat was ik voor vanavond van plan? Ik wil met jullie nadenken over hoe we die woorden van God gaan doorgeven. Dan gaat het natuurlijk ook echt over jullie thema, over die Bijbel. Hoe gaan we dat doorgeven? Maar ik wil ook kijken naar de geloofsontwikkeling van kinderen. Want ja, een baby en een Bijbel. Hoe gaat dat samen? Dat is zo'n wereld van een verschil als dat je pubers in huis hebt. Dus ik wil daar met jullie over nadenken. En als laatste, en dat is eigenlijk een beetje tussen al die geloofsontwikkeling door, wil ik met jullie nadenken over verschillende geloofstalen. Manieren waarop God tot ons hart spreekt. Vaak als je nadenkt over dit soort vragen, en dat hoorde ik ook bij jullie, dan denk je eerst na van, oh, wat is voor mij zo belangrijk? En dan krijg je ook vaak het verlangen dat je dat door wil geven aan de volgende generatie. En soms is dat ook wel heel confronterend, omdat je ergens ook beseft dat je als ouder niet altijd het door kan geven. En dat is soms ook een worsteling, omdat je beseft dat alleen God het
door kan geven. En dat het soms ook verdrietig is als je ziet dat iets waar jij zo vol van bent, dat de volgende generatie dat bijvoorbeeld nog niet ziet. Ik hoorde in verschillende groepen noemen dat het zo belangrijk is om Gods onvoorwaardelijke liefde. Ik hoorde hier ook noemen dat herstel zo mooi is. Hè? Dat je bij God, dat dat genade is. Dat je altijd terug kan komen. Ik hoorde achteraan dat ze zeiden, oh, ik wil heel graag iets doorgeven, maar hoe doe je dat? En dat was wat hiervoor ook een beetje werd gezegd. Van, maar hoe gaan we dat doen? Nou, daar hopen we straks ook nog bij stil te staan. Hebben jullie zelf nog iets waarvan je zegt, oh, dit wil ik wel heel graag even delen of iets over zeggen? Dan is daar ook alle gelegenheid voor. Mag trouwens ook gewoon tussendoor straks als je zegt van, hé, ik wil iets vragen of zeggen. Nou, dan hoef je als ouder durft ter discussie te stellen. Zeg, met jouw dochters, ik heb 5 dochters. Hoe ben ik als vader of moeder geweest? Ja. En dan kan je natuurlijk vragen, dan krijg je ook een beetje beeld, hoe ben ik overgekomen? Dat is ja. Een relatieve vraag. Ja. En dan kan je daar ook een beetje wat mee doen. Ja. Ja, ik zal het even herhalen voor de video, want ik weet niet of het anders hoort ook. Het gezegd dat het soms ook heel goed is om aan je kinderen te vragen van, hoe ben ik overgekomen? En ik denk dat dat zeker zo is, dat juist in gesprekken, dat die zo belangrijk zijn. En dat is ook weer voor elke leeftijd verschillend. Ik merk bijvoorbeeld, sommige kinderen vinden het gewoon heel fijn, misschien herkennen jullie dat wel, die praten vooral als je in een donkere auto samen zit. Dan kijk je elkaar niet aan en dan lijkt een gesprek opeens veel makkelijker. En soms is het ook zoeken van wat zijn nou fijne momenten. Of een kind die juist zegt, oh, als ik uit school kom, dan eventjes bij de kachel praten. Dat is een fijn moment. Dat we zoeken naar momenten dat we even onze harten met elkaar kunnen en mogen delen. Soms ook even zwijgen, hè? Ik heb wel eens briefjes op een kussen gelegd dat ik even niets moest zeggen, maar ja. Hier en daar een klein briefje of zo. Ja, wat mooi. Wordt nog genoemd dat het soms ook zo goed is om te zwijgen, om even niks te zeggen. Soms is dat ook heel wijs. Ook soms als je merkt dat de emoties hoog oplopen, dat je denkt, ik merk aan mezelf al dat ik mezelf ook kwijt begin te raken. Dan weet je al, ik vind het al zo bijzonder dat God ook zegt dat liefde de basis van alles is. Als die liefde er niet meer is, dan volgens Korinthe zijn heel veel dingen dan zinloos. Dus als je dat bij jezelf voelt, van oh, deze discussie die gaat veel te hard, neem even afstand en soms zwijg even. Dat is soms beter. En mooi, briefjes op een kussen, dat is ook een hele mooie om te onthouden. Ja. Ik wil de leeftijd van 0 tot en met, heel officieel, toen ik met dat opvoedingsboek bezig was, kwam ik erachter dat je pas dat je hersenen pas helemaal ontwikkeld bent als je 25 bent. Dus toen zei ze, dat is de tijd dat de puberteit loopt. Ik dacht, maar in dat geval was ik moeder geworden toen ik puber was. Ja, en ik vind mijn oudste dochter al behoorlijk volwassen. Maar volgens dat boekje is ze nog bijvoorbeeld echt een puber. Maar er zitten dus allemaal gradaties in. Ja. Maar ik wil met de allerjongste beginnen. Leren geloven begint met leren vertrouwen. Toen ik bezig was met het boekje De Goed Genoeg Ouder, hebben we heel veel woorden gewijd aan hechting. Ik vond dat zoiets bijzonders, dat je als kind, als ouder en kind aan elkaar hecht. Ik moest tijdens het schrijven ook heel vaak aan mijn opa denken. Hij leeft niet meer, maar toen hij ouder was, kwam hij heel vaak bij ons. En hij is als kind door zijn, door zijn beide ouders verlaten. Enorm heftig. Hoe ouder hij werd, hoe vaker hij erover sprak. Hij zei, kun je het voorstellen kind, dat een moeder zomaar bij haar kinderen weggaat. En hij heeft mij er ook heel vaak op gewezen dat hij zei, die liefde van een ouder voor een kind, dat is zo belangrijk. En waarom ik dat zo bijzonder vind, is dat mijn kinderen van die eerste 4 jaar helemaal bijna niks meer weten. Die weten helemaal niet hoe vaak ik ze geknuffeld heb of wat ik heb gedaan. En toch is daar een basis doorgelegd. En ik denk dat het ook een basis is, dat het daar ook de basis voor geloofsopvoeding wordt gelegd. Want geloofsopvoeding begint met het liefdevol verzorgen van je kind. Als het jouw liefde, warmte en zorg heeft ervaren, kan die dat op latere leeftijd ook verbinden aan de zorg, liefde en nabijheid van God. En ik ken jullie niet zo goed natuurlijk, dus ik weet ook niet, het kan ook best, als ik nu zoiets noem, dat je denkt, oh, dat is ook iets wat ik ook ken, dat er in mijn jeugd dingen niet goed zijn gegaan. Dan
de Joden zeggen, je moet eigenlijk achterom kunnen kijken in de opvoeding en stenen ook opruimen. Want anders gaat de volgende generatie er ook weer over struikelen. Dus ik denk dat het ook heel belangrijk is om af en toe ook terug te kijken. In het geval van mijn opa vond ik het ook zo bijzonder dat hij een vrouw kreeg die heel erg trouw was. En dat hij, wat hij zelf niet had ontvangen, een veilig gezin, dat hij dat aan zijn 7 kinderen wel kon geven. Dat er dus herstel mogelijk is. En ik denk als we nadenken over wat je voor een jong kind kan betekenen, dat we in God zelf ook zo'n mooi voorbeeld vinden. God zelf zegt, ja, maar ik wil een schuilplaats voor je zijn. En zo mogen wij als ouders ook een veilige plek zijn voor onze kinderen. Bij die kleintjes stel je ook heel vaak grenzen. Een baby leg je in een box, dat is gewoon een afgebakend iets. En zijn ze iets ouder, zeggen, joh, jij speelt in de achtertuin. Binnen die grenzen, daar is veiligheid. En zo mogen wij dat als ouders ook doen. Dat we ze grenzen gaan geven, omdat we weten dat dat goed voor ze is. Dat daarbinnen groei kan plaatsvinden. En tegelijkertijd zien we dat God ook de mensen er heel vaak op uitstuurt. Als Mozes niet durft, als hij zegt, ja, maar ik durf niet naar die farao, dan zegt God, jawel, je moet gaan. Aao wordt meegestuurd, maar God zegt zelf ook, maar ik ben de God die erbij is. Wat een prachtig voorbeeld. Zo mogen wij dat als ouders ook doen. Wij mogen tegen een peutertje zeggen, joh, spannend hè, die glijbaan. Maar mama staat ernaast hoor, kom op. Dat je ziet die twee dingen. En dat is ontzettend belangrijk voor de hechting. En wat kun je dan doen? Wat kun je doen met die kleine kinderen? Ik weet dat ik het soms nog wel eens apart vond, ook om met zo'n baby te bidden. Toen dacht ik, ach, wat zal het ervan begrijpen? En toch denk ik dat als je bijvoorbeeld een gebed zingt voor het slapen gaan, dat ze alleen al aan de toon van je stem merken dat er iets van liefde uit klinkt naar een God toe. En dat ze daarmee kennis maken met rituelen. Van, oh, voordat wij gaan eten, praten wij met God. En voordat ik ga slapen, is er contact met God. En nee, natuurlijk begrijpen ze niet elk woord, maar toch mag je daar al iets meegeven. Ik kan ook zingen, ik zong al slaapkinderen liederen. Ja, heerlijk hè? Ik ga slapen, dat weet ik heel consequent. Dat doe ik voor mijn kleinkinderen. Ja. En die hebben dat in het geheugen zitten. Ja. Dat is dus een voorbeeld op het van binnen, dat hebben ze niet altijd door, maar dat lied. Ja. Je ziet hoe snel zo'n kind dat opneemt. Ja. Ja, liederen zijn ontzettend mooi, vooral om met die kleintjes te zingen. Daarnaast kun je ook lezen uit de baby- of peuterbijbel. Ik mocht zelf ook meewerken aan de peuterbijbel. En daarbij hou je ook rekening met hun leeftijd. Dus de tekst is enorm kort. Het zijn echt maar een paar woorden per bladzijde. En er is veel te zien. Peuters houden ook heel erg van herhaling. Dat is vanaf de leeftijd van 9 maanden. Dus vertel een verhaal gerust 5 keer achter elkaar. Als ouder ben je misschien op een gegeven moment denk je, ik kan het dromen. Maar kleine kinderen vinden dat heerlijk. Wat misschien ook mooi is, er is een site kinderbijbels.nl en dan kun je heel veel per leeftijd kinderbijbels bekijken. Dus misschien als je zegt, hey, ik ben op zoek naar een bijbel, zou je daar ook eens een keer een kijkje kunnen nemen. En omdat peuters ook zo graag imiteren, is het ook heel mooi om die link naar het dagelijks leven te leggen. Dus stel je voor dat jij een keer boodschappen gaat doen omdat de buurvrouw ziek is en je neemt je peuter mee en je benoemt dat van, weet je, wij gaan nu boodschappen halen, want de buurvrouw is ziek, dan gaat een peuter dat willen imiteren. En ook dat hoort bij geloven. Nou, bidden, zingen en nou, wat ik al noemde, door herhaling gaan ze ook kennis maken met bepaalde rituelen. Zoals bidden voor het slapen gaan of bidden voor het eten. Nou, jullie zien hier wat woorden staan, kennis, praktijk, rituelen. En dat heeft alles te maken met het volgende plaatje. Want als je in de Bijbel leest, ik vind dat zo mooi, dat dat een verzameling is van allemaal verhalen van verschillende mensen, dan zie je heel duidelijk dat God op verschillende manieren tot ons hart spreekt. En als je bijvoorbeeld het boek Handelingen neemt, dan zie je in elk hoofdstuk eigenlijk dat God weer op een andere manier spreekt. Je hebt bijvoorbeeld De Ethiopische minister, of de kamerheer uit Moreland, zoals die ook al werd genoemd, die ging helemaal naar de tempel toe, haalde er een boekrol. Dat begreep hij niet. En als Filippus dat uitlegt, hij gaat dus een stukje kennis overbrengen, dan zie je dat zijn hart geraakt wordt.
God raakt zijn hart door een stukje kennis. En dat is de manier, je ziet dat hij daarna ook gelijk gedoopt wil worden. Dat is de manier waarop God tot zijn hart spreekt. Ben je één hoofdstukje verder, dan gaat het over Paulus. Paulus die was een leerling van een hele beroemde rabbi. Hij had dus enorm veel kennis, maar door die kennis was niet zijn hart aangeraakt. Hij was notabene een christenvervolger. En wanneer verandert dat? Dat verandert op het moment dat hij een ervaring krijgt. Er is gigantisch veel licht, er is een stem uit de hemel. En op dat moment wordt hij zo in zijn hart geraakt. God spreekt tot zijn hart op een hele andere manier. Ben je weer één hoofdstukje verder? Dan gaat het over Cornelius. Als je dit interessant vindt, gaat het thuis even op je gemakje nalezen. Maar dat was een man die bij de heidenen hoorde en die dacht, ik wil zo graag bij dat volk van God, bij die gemeenschap horen. En Paulus mag dan vertellen dat hij er ook bij hoort. En daardoor, omdat hij dan op een gegeven moment weet, ja, maar ik mag nu ook horen bij die groep gelovigen, dat raakt zijn hart. En ik denk dat we nog meer manieren in de Bijbel zien. Ik heb er hier 5 staan. Misschien zeggen jullie straks, oh, maar ik weet nog een manier, dat kan best. Maar je ziet ook dat God heel vaak werkt met mensen die ervan houden om dingen te doen. De doeners in de kerk. Die niet heel graag met woorden dingen of niet met kennis, maar die zeggen, laat mij maar dingen doen. God zegt ook dat het zo belangrijk is. Ook alles wat we in het verborgene doen, dat met geloof te maken heeft. En daarnaast zien we ook heel veel rituelen in de Bijbel. Ik ben op dit moment bezig met een Bijbelstudie over de tempel. Er staat een wasvat. Er staan allemaal symbolen die ons iets vertellen over het leven met God. En die zien we ook in de kerk, in een doop, in het heilig avondmaal. Het zijn manieren waarop God tot ons spreekt. En ik heb als moeder dit wel een beetje ook moeten ontdekken. Want ik weet niet hoe dat met jullie is, maar heel vaak, God spreekt, dat zei ik al, ik hou heel erg van boeken, dus ik hou heel erg van Bijbel lezen. En omdat ik daar zo vol van was, dacht ik in het begin altijd, maar mijn kinderen, oh, als ze maar die Bijbel gaan lezen. Het liefst wil je dat ze het precies op die manier gaan doen, want je denkt, daar ervaar ik God in. Maar ik heb in de loop der jaren ontdekt dat mijn kinderen geen kopietjes van mij zijn. Want God heeft hun uniek geschapen. En daarom zie ik dat God soms ook door een hele andere manier tot hun spreekt. Niet exact op de manier zoals hij tot mij spreekt. En ik denk juist, als je dit ziet, dat je daarin ook kan verwonderen hoe groot God is. Ik denk dat we juist, als we in de kerk gaan zien hoe verschillend we zijn. Dus dat de ene juist iets van de kennis wil delen en de ander zo blij wordt van een prachtig ritueel of van letterlijk neerknielen voor God. Dat we daarin iets van de liefde van God gaan ontdekken. Overigens hebben deze dingen natuurlijk ook wel weer, het is niet dat je alleen maar één ding hebt. Bijvoorbeeld Jacobus zegt, als je alleen maar kennis hebt, maar je doet er niks mee in de praktijk, dan is je geloof dood. En stel je voor dat je een ritueel als het avondmaal zou vieren, maar je weet geen eens wat het betekent. Dan heeft dat is natuurlijk wel belangrijk. Het is niet, maar toch zie je vaak wel dat God één manier heeft waarop hij tot je hart spreekt. En geloven heeft dus met al die dimensies te maken. Want anders ontstaat er ook schreefgroei in de geloofsontwikkeling. De leeftijd van 4 tot 6 jaar. We gaan weer even verder met de geloofsontwikkeling. Ik heb heel lang kleutertjes gehad. Ik vond het altijd een heerlijke leeftijd. En waar je bij peuters heel vaak herhaalt, kon ik bij kleuters makkelijk elke dag een verhaal vertellen. Dat kunnen ze heel goed aan. Wat wel belangrijk is om te realiseren, is dat een kleuter heel concreet denkt. Dus als hij een boterham op tafel heeft en je zegt, kijk, dat is een boterham. De Heere God zorgt voor eten, is dat heel concreet. Dat is heel goed te vatten voor een kleutertje. Als je bijvoorbeeld zegt, Jezus is de goede herder en wij zijn zijn schaapjes. Dat is ingewikkeld voor die leeftijd. Want ze denken, schaapje? Ik ben geen schaapje. Dat vraagt, zoals we dat mooi zeggen, een heel abstract denkniveau. Dus bij deze leeftijd is het heel erg belangrijk dat je kleuter begrijpt. Vooral wat hij kan zien, horen en voelen. Dat is dus heel concreet en belangrijk om daar rekening mee te houden. En wat kun je doen?
Nou, bijvoorbeeld ook aan hun vragen als je gaat bidden. Hé, waarvoor wil je bidden? Waarvoor ben je blij? Zodat ze die koppeling met het dagelijks leven gaan maken. Waarvoor wil je danken? Waarvoor wil je bidden? Je hebt ook hele mooie manieren om de kinderen erbij te helpen. Die kun je ook vinden. Een mooie site is daarvoor gelovenhetgezin.nl. Ik weet niet of jullie die kennen van de CGO en LCJ. Heeft die destijds binnen de Christ-Gereformeerde Kerken opgezet. Met hele mooie ideeën. En er werd net al gezegd hoe mooi het zingen is. Maar dat zijn ook dingen die je kunt koppelen. Als je nou 's avonds bang bent in bed, dan kun je een lied zingen. In de Bijbel staat een verhaal over dat in de storm, als ze bang waren, dat je dan naar die kinderen de koppeling naar het geloof legt. Van ja, maar als jij bang bent, dan wil de Heer Jezus ook bij jou zijn. Dus in die manier mag je het ook integreren met het dagelijks leven. En ik denk dat het ook heel belangrijk is dat ze mogen ontdekken dat de kerk ook een plek is waar ze er mogen zijn. Dat ze weten, hey, geloven doe je niet alleen, maar dat doe je met elkaar. Nog even terug naar die dimensies. Ik denk dat je die dimensies van geloven ook kunt zien als liefdestalen of verschillende ingangen tot het hart van je kind. Afhankelijk van je persoonlijkheid en situatie heeft ieder mens namelijk zijn eigen voorkeur. En dat zie je vaak ook bij een kind. Eén kind is een denker, die wil bijvoorbeeld eerst snappen hoe het zit, voor hij zich kan overgeven aan God. En het andere kind kan prachtig bidden en vindt daarin de weg tot God. En die voorkeur bepaalt hun ingang tot geloven. Je kunt je kind het geloof niet geven. Dat kan alleen de Heilige Geest. Maar de Geest maakt wel gebruik van de persoonlijkheid en de geschiedenis van elk mens. God weet wat wij nodig hebben. En roept mensen op een manier die bij hen past. En daarbij wil hij ook jou als opvoeder gebruiken. God kiest ervoor om mensen in te zetten voor de verspreiding van zijn liefde. En voor het bereiken van kinderen zijn de ouders een belangrijk instrument waar God gebruik van maakt. En als jij begrijpt wat voor jouw kind een goede ingang is tot geloven, dan kun je extra aandacht besteden aan die dimensie. Ik vind dat zo mooi dat de Bijbel zo'n eerlijk boek is. Daar staan gewoon allemaal verhalen in van mensen. Ik weet dat ik een keer het verhaal las van Paulus en Barnabas, die gewoon bijvoorbeeld ruzie hebben. Dat staat gewoon in de Bijbel. Die gingen gewoon, dat waren mannen, allebei mannen van God. Er staan de mooiste verhalen in. Ze hebben ook heel veel dingen samen gedaan. En dan opeens hebben ze ruzie. Dat staat er gewoon in beschreven. En vervolgens vind ik het ook zo bijzonder dat je ziet dat die mannen heel verschillend zijn, maar dat ze elkaar dus nodig hebben. Paulus die staat al een beetje bekend als een man die zegt waarop het staat. En dan merk je dat Barnabas dat soms nodig heeft. Die had soms nog wel een beetje, die wilde graag de lieve vrede bewaren. En die zegt dan ook, ik heb Paulus soms nodig om mij gewoon eventjes er weer op te wijzen. Van nee joh, nu ben je hypocriet bezig. Maar andersom is het ook zo. Paulus die kon ook niet alleen geloven. Die had weer juist zo iemand als Barnabas nodig. Er staat een verhaal bijvoorbeeld dat Barnabas heel graag zijn neefje mee wou nemen. En die had tijdens de eerste zendingsreis Paulus en Barnabas verlaten. En dan merk je dat Paulus denkt, ja, die gaan we niet een tweede kans geven. Komt hij nog een keer aan? Nee hoor, het is goed, we gaan zonder hem. Daar is overigens ook die ruzie tussen Paulus en Barnabas doorgekomen. En dan zie je dat Barnabas zijn mond niet kan houden. Dat hij zegt, jawel, wij leven van genade en we gaan hem gewoon weer een tweede kans geven. Zo verschillend zijn wij nog steeds hier in de kerk. En ik weet niet hoe dat bij jullie is, maar ik denk dat het hier ook wel eens botst. En ik denk dat het ook... Natuurlijk is dat heel verdrietig. Natuurlijk is het ook heel erg als dingen niet goed gaan in een kerk. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat de Bijbel dat ook laat zien dat we juist elkaar nodig hebben. Juist als er iets botst, kan het maar zo zijn dat God ons iets heel belangrijks wil leren in die ander. Dat had ik al genoemd. Ik nog even zeker Handelingen 8, 9 en 10. Voor wie zegt van, hé, dat wil ik even doorlezen. Dat waren de Bijbelgedeelte die erbij hoorden. Wat betreft een kinderbijbel. Ik heb zelf meegeschreven aan deze kinderbijbel. En wat ik zelf altijd heel belangrijk vind bij een kinderbijbel, dat kwam ook een beetje
omdat ik in mijn klas nog wel eens merkte, dan deden we een bijbelstudie, dat doe je in de bovenbouw. Ik heb ook in de bovenbouw les gegeven. En dan zeiden kinderen wel eens, staat dat er? Maar er was toch ook puntje, puntje bij? En toen dacht ik, oh ja, dat komt uit die kinderbijbel. Dan heb je een kinderbijbel en dan hebben ze een gefigureerd persoon erbij gedaan. En dat is soms voor kinderen heel lastig om dat er weer uit te krijgen. En omdat ik dat een paar keer meemerkte in een klas, dacht ik, ik denk dat het heel goed is als je bezig bent met een kinderbijbel, dat je echt probeert te houden aan de feiten die er in de Bijbel staan. Kinderen die onthouden ontzettend veel. Dus als wij zomaar een figuur erbij verzinnen, dat is voor hun dan de Bijbel. En dan doen ze daarna de echte Bijbel open en denken ze, het staat er niet. Ik vond het mooi dat bij deze kinderbijbel ook een team van, bij de ene een team met oud-testamenticus en de ander van nieuw, die echt mee gingen kijken. Die echt zeiden van, hey, we willen echt, we hadden met elkaar het verlangen om heel dicht bij de grondtekst. Ik denk dat jullie dat ook bij de vertaling van de nieuwe MBV, dat je eigenlijk steeds zegt, ik wil weer terug naar die grondtekst. En het is ook goed om dat met elkaar te doen. Vooral als schrijver wil ik heel graag vertellen. Ik hou van vertellen. Ik merk ook dat als je een verhaal vertelt, dan kun je kinderen er een beetje in meezuigen. Dus dat is wat je heel graag wilt. En dan probeer je in je hoofd eigenlijk een soort film ervan te maken. En tegelijkertijd, als je daarna mee bezig bent, is het soms heel goed dat iemand anders meekijkt. Ik weet dat ik een verhaal mocht vertellen over dat Jezus op weg was naar Jeruzalem. En dat probeer ik me dan als schrijfster voor te stellen. Dus ik zag ze al zo gaan. Ik dacht, nou dan lopen ze daar. En in de verte zien ze Jeruzalem liggen. Dat schreef ik op. Ze gingen door de berg naar Jeruzalem. En ik vond het wel grappig, want ik kreeg dat verhaal terug van een Nieuw Testamenticus. En hij had allemaal bergen getekend. En hij zei, ze waren in dat stadje en daar ligt Jeruzalem. Dus op dat moment konden ze Jeruzalem niet zien, want puntje, puntje, berg lag ervoor. En dat zijn natuurlijk hele details, maar dat laat wel zien dat we dachten, oh, het is wel heel erg mooi dat als we het ook proberen om er een verhaal van te maken, om heel dicht bij de grondtekst te blijven. Een van de verhalen die ik mocht vertellen was het verhaal van God roept Samuel. Dat vond ik heel mooi, want het was vroeger mij als kind mijn lievelingsverhaal. Ik denk dat ik het heel mooi vond dat God kinderen gebruikt en daarom dit verhaal heel graag hoort. En ik zal een klein stukje voorlezen om te laten zien hoe ik dat deed. Dus ik heb eerst die tekst helemaal, dus alle details opgeschreven van, oh, ze kwamen naar Silo, Samuel kreeg een nieuwe jas van zijn moeder. Dus al die details uit de Bijbel heb ik opgeschreven. En toen dacht ik, nou wil ik nadenken. Ik doe dan altijd bijna mijn ogen dicht, van als ik nou een film zou maken en ik zou een script, wat zou ik dan zien? En ik denk dat het zoiets is geweest. God roept Samuel. Wie komen er aan? Zijn dat papa en mama? Samuel kijkt nog eens goed. Nee, het zijn andere mensen. Hij werkt verder. Maar het gaat niet zo snel als anders. Elke keer kijkt Samuel naar buiten. Het is alweer een jaar geleden dat hij zijn vader en moeder heeft gezien. Eén keer per jaar komen zijn ouders naar de tempel in Silo, waar Samuel werkt. Ze brengen God een offer en daarna eten ze met elkaar van het offervlees. Samuel hoort stemmen. Zijn het soms zijn zusje en zijn broertje? Hij loopt naar de deur. Ja, daar is zijn familie. Papa, mama, roept hij blij. Zijn vader tilt hem op. Wat is hij toch sterk. Veel sterker dan de oude Eli die hier in de tempel woont. Tante Penin is ook meegekomen. Zij is ook met vader getrouwd. Samuel slaat zijn arm om Hanna, zijn moeder, heen. Kijk eens wat ik voor je heb gemaakt. Ze haalt nieuwe kleren uit haar tas. Dat is fijn. De kleren die Samuel draagt zijn echt te klein. Hij gaat dicht tegen zijn moeder aanzitten. Mam, waarom woon ik niet bij jullie? Vraagt Samuel. Ja, dat weet je toch, antwoordt zijn moeder. Samuel knikt. Hij kent het verhaal wel, maar hij wil het graag nog een keer horen. Vroeger dacht ik dat ik geen kinderen kon krijgen. Elk jaar ging ik samen met je vader en tante Penilla naar Silo toe. Wat voelde ik me dan verdrietig? Ik ben niets waard, dacht ik. Ik kan helemaal geen kinderen krijgen en Penilla wel. Je vader troostte mij. Hij gaf mij altijd het mooiste stuk offervlees. En dan zei hij, je hebt mij toch? Ben ik niet meer waard dan 10 zonen? Maar het hielp niet. Ik bleef verdrietig. En op een dag ging ik naar deze tempel. Ik ging met mijn verdriet naar God toe. Zijn moeder wijst. Kijk, daar stond ik. En ik zei, Heer,
Ziet u hoe moeilijk ik het heb? Denk aan mij. Geef mij een zoon. Ik beloof u dat ik voor dat kind, dat ik dat kind aan u zal teruggeven. Hij zal voor u werken in de tempel. Toen kwam Eli toch, man? De moeder van Samuel knikt. Ja, hij zat bij de ingang van de tempel. Hij dacht dat ik dronken was. Ik vertelde hem alles. De God van Israël zal je geven wat je hebt gevraagd, zei hij. Samuel gaat nog dichter tegen zijn moeder aan zitten. Wat ruikt ze lekker. God gaf jou aan ons. We waren zo blij. En ik heb jou teruggegeven aan God. Daarom woon je nu hier en niet bij ons. De reden dat ik bijvoorbeeld kies voor zo'n flashback is omdat ik in de klas heel vaak merk dat als je heel veel stappen in een verhaal maakt, dat het voor kleine kinderen best heftig is. Dus dan kies je eigenlijk om een klein, door in een flashback dit terug te vertellen. En daarna gaat het verhaal verder dat Samuel geroepen wordt. En dan voor het schrijven heb ik dus eigenlijk alle dingen die in de Bijbel stonden, alle details die bekend zijn, die heb ik opgeschreven en nagedacht hoe ik dat in één verhaal zou kunnen verwerken. Ik ga even op de klok kijken. Ja, ik denk dat we het al tijd voor koffie even, hè? Zullen we het even doen? En dan net hoeveel minuten? Of gewoon een rondje en straks weer verder als vrienden. Doen we dat. Ja. Nou, iedereen heeft weer wat gedronken. En dan gaan we nog even verder, want ik zie dat het al 9 uur is. En we wilden om 9:30 stoppen, dus ja, dat moet wel een beetje doorgaan. Grappig, bij de kinderbijbel, ik noemde net al, hè, dat het zo leuk is als er meegekeken wordt. Maar jij noemde net dat ze zeiden wel eens van de kinderbijbel, hé, dat is te romantisch. Ik dacht, hé, dat heb ik ook een keer als feedback teruggekregen. Ik moest het verhaal van David en Bathsheba. Ik dacht, oh, dat heb ik weer. Mag ik dat verhaal vertellen? En dan ook nog voor kleuters. Dus ik dacht, oh, hoe ga ik dat doen? Maar goed, ik had dat geschreven. En wel een beetje liefelijk, zeg maar. Dus ik kreeg als eerste terug van, nou, dat lijkt wel een date uit 2021. Dus nou, er wordt nog wel eens dezelfde feedback gegeven als jaren terug bij die Bijbel. Ja. In de leeftijd 6 tot 9 jaar zie je dat het geweten bij kinderen zich gaat ontwikkelen. Dat is trouwens ook heel belangrijk om rekening mee te houden. Dat heb ik nog niet genoemd, net bij peuters. Maar bij peuters is het echt heel belangrijk dat ze weten wat goed is en wat fout is. Een peuter bijvoorbeeld, als die op de muur kleurt en hij krijgt straf, dan gaat hij de volgende keer niet op de muur tekenen omdat hij niet straf wil. Het is niet zo dat hij denkt, oh, dat vind ik zielig voor mijn moeder. Zo denkt de peuter namelijk nog niet. Die is gewoon heel zwart-wit, die wil geen straf. Het is daarom ook niet heel, in die periode is het gewoon ook heel belangrijk om te vertellen wat goed en fout is bij peuters. Later zie je dat het geweten zich meer gaat ontwikkelen. Dat is in deze fase van 6 tot 9 jaar. En als het geweten zich meer gaat ontwikkelen, dan is het ook heel belangrijk dat je met kinderen gaat praten over de regels die God aan ons mensen geeft. Waarom God het zo belangrijk vindt dat je bijvoorbeeld de waarheid moet spreken. En er staan de 10 geboden staan in de Bijbel. Een hele belangrijke fase om in deze tijd over te praten. En ze begrijpen daarom bijvoorbeeld ook meer wat het werk van de Heer Jezus, waarom dat nodig was. Dat is voor een kleuter bijvoorbeeld heel lastig. Ik weet nog wel, toen ik kleuter zat in de klas en ik wilde bijvoorbeeld op Goede Vrijdag uitleggen waarom Jezus stierf, dan zei ik wel eens, ja, dat komt omdat wij verkeerde dingen hebben gedaan. En er was een keer een kleuter die zei, maar ik was vanochtend echt lief geweest, zei mijn moeder ook. Toen dacht ik, oh ja, een kleuter denkt gewoon heel concreet. Als je denkt, we hebben verkeerde dingen gedaan, denkt hij, nee, ik niet, want mijn moeder zei het ook nog. En dit soort dingen kun je bij deze leeftijd veel beter bespreken. Wat je ook ziet is dat, dat ze meer de grote lijn van de Bijbel gaat zien. Wat er gebeurde in Genesis en dat er daar iets mis is gegaan, heeft natuurlijk ook alles te maken wat we met Goede Vrijdag vieren. Ik heb er overigens ook met Ingrid Plantinga een boek over geschreven, De Rode Draad van Gods Liefde. En daarmee bespreken we eigenlijk heel die rode draad, het evangelie in een notendop. Zodat de kinderen die ook als kapstok in hun hoofd kunnen hebben en daar de Bijbelse verhalen aan kunnen hangen. Het is ook heel belangrijk om met de kinderen in gesprek te gaan. Van,
He, dat als je over regels hebben, maar wat wil Jezus nou? Dus dat ze dat ook in de praktijk kunnen toepassen. Kun je die bovenste plaatjes even iets toelichten? Even kijken. Ja, dat bovenste plaatje is het mooie. Dat is leuk dat je het vraagt, want kom ook gerust als je iets denkt van, hey, waarom staat dat erbij? Dit is een plaat uit de rode draad van Gods liefde. En als je goed kijkt, zie je misschien dat er heel veel zwart te zien is. En dat heeft te maken met het verhaal van Noach. Het verhaal van Noach, als je dat aan kleine kinderen vertelt, dan zeggen ze, oh, wat mooi, al die dieren komen naar de boot en God redt ze. Maar als kinderen ouder worden, kunnen ze wel eens vragen van, maar al die andere mensen, die verdorven dus. Dat is natuurlijk zo heftig. En ik denk dat het op zo'n moment soms ook goed is om een beetje uit te zoomen. Dat je, als je uitzoomt, dat je dan ook sterker ziet waarom God dit nodig vond. En dat er dus nog wel een rode draad van Gods liefde doorgaat, omdat hij weer een nieuw begin maakt. En dat wilden we heel graag in dit boek duidelijk maken. Zodat je soms een beetje uitzoomt en dat je dan die grote lijn wat helderder hebt. Vooral in deze leeftijd vertel ik wel zo'n verhaal van koningen. Dan zit je tijden in die verhalen van koningen, het ene gevecht naar het andere. En soms kun je eens denken, waarom staat dit nou allemaal in de Bijbel? En dan kan het dus heel erg helpend zijn om soms eventjes die rode draad heel helder te hebben. Ik weet dat ik een keer door een openbare school werd uitgenodigd of ik daar het paasevangelie of het paasverhaal wil vertellen. Want zeiden ze, we weten niet zo goed wat mensen met Pasen vieren. En ik was daar voor mijn gewone kinderboeken geweest. En zeiden ze, oh jij bent christen, dus kun jij dan niet vertellen wat mensen in de kerk vieren met Pasen? Ik dacht, dat lijkt me heel mooi, dus dat wilde ik graag doen. Maar toen realiseerde ik me ook, als je wil vertellen wat er met Pasen gebeurt, dan moet je beginnen bij het begin. Want waarom was Pasen? Dat heeft zo met het begin te maken. En ik gaf die dag die... ik had er een voorstelling van gemaakt. Ik gaf die dag die voorstelling op die school. En er was een jongetje, dat raakte me. Die zei na die tijd, maar als God dan de wereld wil redden, is dat plan van God dan mislukt? En ik zei, mislukt? Wat bedoel je precies? En toen zei hij, ja, want... het is nu toch niet goed en Jezus kwam toch om alles weer goed te maken, maar er is nog steeds oorlog. En toen dacht ik, oh ja, ik moet ook de rest vertellen, dat de Heer Jezus nog een keer terugkomt om het werk ook af te maken. En het was ook daardoor, doordat ik zelf ook terwijl ze tegenaan liep, dat ik dacht van het is zo belangrijk, ook om vragen te kunnen beantwoorden, dat je de grote lijn van het evangelie helder hebt. En ik heb daar met Ingrid Plantinga over gehad. Veel gesprekken over gehad van wat is dan... En zodoende hebben we dit boek geschreven. We zeiden van, oh, we willen ook een prentenboek maken wat je vaker voor kan lezen, zodat kinderen het een beetje ingesleten krijgen. En vandaar dat we ook gekozen hebben voor dit soort illustraties. We zeiden, de bovenbouwers moeten niet afhaken. Dus als je in groep 4 begint met voorlezen, dan willen we dat je dat ook nog in groep 8 kan doen. En vandaar dat het ook een beetje wat abstract is. Ja. Geloofsgesprekken. We hebben hier aan tafel een keer genoemd, want dat is ook zo belangrijk dat je erover praat. Soms wil je het overbrengen. En geloofsgesprekken die vinden heel vaak spontaan plaats. Meestal niet iets wat je kan plannen. Opeens denk je, oh hey, ik heb nu zomaar een heel mooi gesprek. Ook altijd mooi om daar de tijd voor te hebben. Ik merk wel eens als ik heel druk ben, dat ik soms denk, oh dat is helemaal niet handig nu, een gesprek. En dat motiveert me om als moeder soms ook te denken, nee, niet de volle agenda. Ik wil gewoon ook beschikbaar zijn. Als ze even binnenkomen waaien en iets hebben, dat ik ook de tijd heb om even met ze door te praten. En ik ben heel erg benieuwd wanneer jullie het geloof ergens bij betrekken. Dus ik heb een dobbelsteen op elke tafel gelegd. En het is de bedoeling dat jullie straks met die dobbelsteen gooien. Dat je kijkt als je het aantal ogen hebt gegooid van, hey, wat hoort erbij? En dat je dan nadenkt, zou ik nou hier het geloof bij betrekken? En misschien snappen jullie wel dat het natuurlijk niet hier gaat om goed of fout. Maar dat het meerder een gesprek gaat van, hey, wanneer zeg je nou wat wel? Wat past bij de een? De een zegt misschien, oh ja, dan ga ik altijd in gesprek erover. Misschien zegt de ander, oh nee hoor, ik zou dat niet doen. Dus het gaat meer over dat je even kennis maakt van wanneer je het geloof erbij betrekt. Ik realiseer me opeens dat het allemaal gaat over je kind. Dit is vaak iets wat ik doe voor allemaal ouders. Maar er zijn hier ook mensen die in een andere hoedanigheid die zitten. Dus verzin er zelf iets creatiefs van. Een kind op school hoor je vloeken bijvoorbeeld. Wat doe je dan? Dan dat je eventjes toepast op je eigen situatie.
Of nou, voor een kind in de kerk dat je zoiets even kijkt. Ja? Nou, ik hoorde sommigen al zeggen van, oh, ik zou het juist bij die, bij nummer 2 of 6 zou ik een gesprek aangaan. En je ziet ook wel vaak dat iedereen ook weer zijn eigen manier heeft, hè? Dat de ene vader of moeder of degene zegt, oh, ik zou eerder luisteren. Of nou, wat jij zei, ik ben iemand die nog eerder even zwijgt. En op die manier er voor mijn kind wil zijn. Allemaal verschillende manieren. In de leeftijd van 9 tot 12... is een periode dat kinderen heel erg de samenhang zien tussen geloven en doen. Het schijnt, ik vind het nog wel eens schokkend omdat ik heel graag praat, maar dat kinderen meer leren van wat wij doen dan van wat wij zeggen. Dus om maar eventjes wat jij zegt, soms is het goed om te zwijgen. Dat laat de theorie ook zien dat juist hetgeen wat we doen ontzettend belangrijk is. En dat het meer invloed heeft dan alle woorden die wij spreken. Het abstract denkniveau, dus bijvoorbeeld het verhaal van de gelijkenis, dat is heel abstract denkniveau, hè? Als iets vergeleken wordt met de zaaier. Of dat, in deze leeftijd begrijpen kinderen dat beter. Er zijn ook kinderen of doelgroepen waarvan bekend is dat het heel lastig blijft om abstract te denken. Dat zie je bijvoorbeeld met kinderen met een stoornis in het autistisch spectrum. Daar blijft het heel lastig om abstract te denken. Als ik bijvoorbeeld met een dagboekje bezig ben of iets, probeer ik ook altijd al die kinderen even de revue te laten passeren. Ook omdat ik een meisjesmoeder ben, dan denk ik, oh ja, er moet niet te veel meisjes achter zijn. Dus denk ik altijd van, hey, wat vinden jongens nou interessant? En dat is denk ik ook wel mooi als je kinderen voor je hebt, dat je goed kijkt van wie ze zijn en waar hun interesses liggen. Kinderen zijn enorm leergierig. Ik heb me zo vaak verbaasd als ik in de bovenbouw een verhaal vertelde. Bijvoorbeeld over Abraham. Vertelde ik hoeveel die kamelen en weet ik voor wat hij had. Had ik een lijstje voor nodig. Dat krijg ik dus niet in mijn hoofd. Dan ging ik dat vertellen. En dan zei ik tegen die kinderen, hoeveel kamelen had hij aan het eind van de vertelling? Dat weten kinderen. Ze zijn zo ontzettend leergierig op deze leeftijd. Wel bijzonder dat bijvoorbeeld categorisatie heel vaak plaatsvindt in de periode hierna. Terwijl de kinderen dan eigenlijk heel erg bezig zijn met zichzelf, wie ben ik? En helemaal niet meer zo leergierig zijn naar die andere dingen. Wat dat betreft is dit de leeftijd om zoveel mogelijk te vertellen. Ze zijn ontzettend leergierig. En daar kun je ook soms ook heel mooi gebruik van maken. Mijn jongste dochter deed bijvoorbeeld van dat we tussen de middag altijd dezelfde tekst gingen lezen. En wie hem dan als eerste uit de hoofd kende. En zij won natuurlijk altijd, vandaar dat ze het ook heel leuk vond. En ik vond het ook wel prima, want ik vind die erg om te verliezen. Maar dat zijn dingen dat je denkt, oh wat mooi hè, dat ze zo goed en snel dingen op kunnen nemen. Iemand keek net naar dit psalmboekje. Die hoort ook bij je. Deze leeftijd, dat is bijvoorbeeld een gebedenboekje. Dat zou je kunnen gebruiken om kinderen ook te helpen, is andere woorden te vinden. We hebben een index gemaakt achterin, bijvoorbeeld over angst. En we hebben geprobeerd per psalm te kijken hoe kunnen we dat op kindniveau vertalen. Zodat je dus echt een gebedenboek hebt en dat je kind Gods woord zelf zou kunnen bidden. Duik in de Bijbel staat er ook op. Dat is bijvoorbeeld ook voor deze leeftijd dagboek. In de Bijbel geeft God ons opdracht om feesten te vieren. Ik vind het altijd wel bijzonder dat je gewoon zelf... Het was gewoon echt een opdracht hè, dat ze dat moesten doen. Elk jaar moesten ze dat terug laten komen. En het mooie vind ik dat als je feesten viert, dan vier je eigenlijk het hele evangelie. We hadden het net al over, als je kerst of Pasen, dat heeft gewoon helemaal te maken met alles wat in de Bijbel staat. Dus dat kan een hele mooie kapstok zijn. Nou, kinderen houden van feesten. Om dat te vieren en op een hele mooie en vaak ook gezellige manier bezig te zijn met het evangelie. En dat kan ook weer op verschillende niveaus. Ik heb hier, is net uitgekomen, bijvoorbeeld een hele lange plaat die geschikt is voor peuters. En dan ga je elke dag een heel klein stukje van het kerstevangelie voor een peuter doen. Dus je begint aan deze kant en dan staat er een stukje van het verhaal van Zacharias en de engel. En steeds een opdracht op peuterniveau. Bijvoorbeeld doe je lippen goed op elkaar en probeer zonder te praten te vertellen hoe oud je bent. Nou, dat is natuurlijk echt wat bij hun leeftijd hoort. Maar op die manier, als je dat elke dag doet, kunnen kinderen dus kennis maken met het kerstevangelie. En voor de wat oudere kinderen, dat is natuurlijk alweer heel erg anders, heb ik deze gemaakt. Dat is bijvoorbeeld een boek waarin ze lampionnetjes gaan maken.
thema straal en schitter. Dus we denken na over alles wat donker is in de wereld. Ook wat donker is in onszelf. Want dat is mooi om met kinderen over te praten. En dan gaan we de Bijbel open doen. En dan komt er gewoon steeds meer licht door die lantaarns. Letterlijk. En ook steeds meer licht vanuit de Bijbel over de duisternis. Dus dingen die je bijvoorbeeld zou kunnen doen in je gezin. Ik vind het soms trouwens wel eens jammer dat ik ze nou hier te oud voor heb. Want mijn kinderen willen dat natuurlijk niet meer. De oudste die is 19, die kan natuurlijk niet zo. Dus ik denk wel eens, oh wat jammer. Maar dat hoort erbij, hè? Nou ja, wacht ze. Ja, wie weet. Ja. De leeftijd van 12 tot 18, dat is vaak de periode waarin ze ook tegen heilige huisjes gaan schoppen. Want ze willen gewoon weten, wat is nou echt? En wat geloof ik zelf eigenlijk? Het is een hele belangrijke fase ook. Ook om in gesprek te gaan. Ik merk, wij hebben zelf ook een aantal kinderen in deze leeftijd, dat waar je vroeger heel vaak zei, oh zo en zo zitten, dat je op deze leeftijd heel vaak gesprekken hebt en dat je zegt, wat is het ingewikkeld, hè? Ik vind het ook heel ingewikkeld. Dat ze tegen dingen aanlopen en dat je zegt, van, nou maar dit herken ik hoor. Het is soms ook zo, en ik denk dat dit in die zin ook zo'n mooie fase is waar kinderen in gaan onderzoeken en hun eigen mening gaan vormen. En ik denk dat het hierin ook belangrijk is om goed te kijken van waar heeft je kind behoefte aan. Want soms kunnen ze wat zeggen en dan willen ze gewoon eventjes weten van hoe sta je erin. Soms kan het ook echt een diepe twijfel zijn dat ze naar onderwijs gaan en echt denken, ja maar ik weet helemaal niet of de Bijbel waar is. Ga je zoektocht met je kind aan om samen te kijken en geef niet te snel antwoorden, maar ga samen op zoek van wat is het precies? Een zoektocht naar wie God is. En jongeren willen heel graag argumenten en kijken of de woorden en daden van ouders overeenkomen. Dus wat dat betreft kom je jezelf ook wel vaak tegen als ouder juist in deze periode. En ik denk dat het heel erg belangrijk is dat je gewoon jezelf bent. Dus ook eerlijk bent over je eigen worstelingen, je eigen struikelen. Dat je dat allemaal ook met hun mag en kan bespreken. Nou, toen ik hier aankwam, kreeg ik gelijk een vraag. Die was van jou, hè? Kun je me halen voor me? Eerste vraag. Ik was nog maar net een paar minuten binnen. Dus ik dacht, nou, dat hoort wat vanavond. Ik kan hem ook niet. Ja, volgens mij vroeg je iets van. Wat is er nou terechtgekomen of zo? Ja, is alles, ja. Wat is er van wat jij. Hoeveel heb je kunnen overbrengen van jouw persoon, wat je voor hebt met je kinderen? Ja. Naar de kinderen doorgeven. Wat is er nou echt door? Of wat heb je nou ingepompt en zie je wat eruit is gekomen? Zo kwam het een beetje neer. En. Ik ga hem beantwoorden je vraag. Nu, goed, uitgebreid. Ja. Want weet je, dat is natuurlijk echt wel een worsteling. Ik denk dat jullie hier ook zitten en misschien zeggen jullie ook wel eens van, oh, ik wil ook gewoon zo graag aan de volgende generatie of aan mijn kinderen het doorgeven. En ik wil dat ook heel graag als ouder. Omdat geloven voor mij zo belangrijk is, denk ik, oh, als ze maar geloven, dan maakt de rest eigenlijk niet meer uit. Maar ik vind geloven zo belangrijk. Ik denk dat het zo mooi is om bij een God te horen. Maar goed, op een gegeven moment kwamen mijn kinderen ook in de puberteit. En ze gingen ook vragen stellen als, mam, ik weet het niet helemaal hoor, met God. Ik weet niet. En ik kreeg het er helemaal Spaans benauwd van. Ik dacht, oh, hoe moet dat? Ik wil het gewoon zo graag. En ik had in die tijd een hele bijzondere ontmoeting. En dat heeft mij heel erg bemoedigd. En die ga ik vertellen en ik hoop dat die vandaag jullie ook bemoedigt. Om even bij het begin, ik heb dus 4 dochters en die bracht ik altijd naar school en die haalde ik op. En als je dat echt jaren doet, dan loop je gigantisch vaak dezelfde route. En op een gegeven moment weet je echt ongeveer waar, bij elk huis wel van, oh, daar woont die en die. En zo halverwege mijn route kwam ik langs een huis en er woonde een jonge vrouw en zij zorgde voor haar moeder die halfzijdig verlamd was. En zij ontroerde mij heel vaak. Als ik dan met mijn kinderen er langs kwam, dan zag ik dat ze haar moeder weer in de jas hees. En ik dacht, oh, wat bijzonder. Ze is volgens mij nog geen 20. En omdat je gewoon zo liefdevol voor je moeder zorgt, dat ontroerde me vaak. En ze had niet alleen de zorg voor haar moeder, ze was zelf ook al heel jong moeder geworden. Ze had een klein kindje. En terwijl ik zo heen en weer naar school liep, toen kwam ik een keer weer langs haar huis en ik zag haar. Toen dacht ik, hé,
Ze is opnieuw zwanger. En ik vond dat heftig, want in al die tijd dat ik langs haar huis liep, zag ik geen vader. Dus ik dacht, ze staat er volgens mij helemaal alleen voor. En ik dacht bij mezelf, als ik dan toch zo vaak die route loop, misschien kan ik wel voor haar gaan bidden. Dat ging ik doen. Dat vond ik trouwens ook wel een beetje apart, want meestal bid ik alleen maar voor mensen die ik ken. Maar vanaf die dag liep ik heel vaak langs haar huis en vroeg ik of God bij haar wilde zijn en voor haar wilde zorgen. En haar weer kracht wou geven. En toen ik zo'n tijd het had gedaan, toen kwam ik op een dag langs haar huis. En ik zag het al vanuit mijn ooghoek. Ik dacht, volgens mij zit ze voor het huis en is ze overstuur. En haar moeder probeerde haar te troosten. Die zat in die rolstoel en dat ging heel moeilijk ook. En ik kwam langs en ik dacht, zal ik er naartoe gaan? Maar dat durfde ik niet. Het moment was trouwens ook zo voorbij, want voordat je het weet ben je langs een huis. Maar ik kwam die dag thuis en ik zei tegen mijn man, ja, ik maak me zorgen om haar. Volgens mij heeft ze het echt heel moeilijk. We waren een beetje zo samen aan het nadenken. Ik zei, zal ik dan een keer bij de aanbellen? Maar met dat ik daarover nadacht, dacht ik ook, oh, stel je voor dat iemand zomaar bij mij aan huis, een vreemde zou aanbellen en zeggen, nou, ik dacht, dat kan echt niet. Dus ik drukte dat weg. Ik dacht, nee, ik blijf gewoon voor haar bidden. En die zondag gingen wij naar de kerk toe. En de preek ging over Mozes bij de brandende braamstruik, heel bekend gedeelte. Ik heb hem verschillende keren in de klas verteld, dus ik kende het verhaal. Maar de preek ging over iets wat mij nooit was opgevallen, want er staat dat Mozes buiten zijn eigen steppengebied ging. Heel klein zinnetje. En als toepassing werd ook gezegd, misschien moeten wij dat ook vaker doen. Buiten ons eigen steppengebied gaan. Mozes ging buiten zijn eigen steppengebied en die ontmoette God. En misschien als wij ook vaker buiten ons eigen steppengebied gaan, gaan wij ook meer zien van de God die zich Ik Ben noemt. En er werden toen wat voorbeelden genoemd. En een van de voorbeelden die werd genoemd was, misschien ben jij van de week ergens langsgekomen, dacht je, ik moet helpen. En je bent doorgelopen omdat je dacht, dat is apart. Mijn man die stoot hem aan en zei, nou, succes van de week. En dacht, oh, hoe ga ik dit doen? Dus nou goed, toen ik thuis was, was ik eigenlijk al uit. Ik dacht, volgens mij is het helemaal niet zo ingewikkeld, want ik hoef helemaal niet aan te bellen. Ze heeft natuurlijk een mobiel nummer, ik ook. Ik stuur gewoon een kaartje en ik schrijf erop, joh, ik kom langs je huis. Ik zag dat je in verwachting was, ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe het je gaat. Ik ben die moeder met 4 dochters die heel vaak langs je huis lopen. Ik dacht, dat heeft ze misschien ook wel een keer gezien. En dan is mijn 06 eronder. Ik kreeg al snel een berichtje terug en ze schreef dat ze het heel moeilijk had. Ze stond op het punt te bevallen en haar moeder lag op sterven. Ze hadden verwacht dat ze niet lang meer zou leven. En ze zei, maar ik vind het heel fijn om met je af te spreken. Het was een tijd later, ik weet eigenlijk geen eens hoeveel. Haar moeder stierf. Er werd een zoontje geboren en in de kraamweek kwam ik bij haar langs. Het werd me al heel snel duidelijk dat ze het moeilijk had. Ik zei tegen haar, joh, ik woon een straatje verderop. Kom gerust langs als ik iets voor je kan doen. En volgens mij was het al die dag later. Een dag later stond ze al bij me op de stoep. En vanaf die tijd kwam ze bijna wekelijks even bij ons langs. En toen vertelde ze me iets bijzonders. Ze zei tegen mij, weet je, zei ze, sinds mijn moeder zo ziek is, ben ik heel veel na gaan denken over de vraag van leven en dood. En ik ben er naar familie gegaan en ik zei van, waar gaat mama straks naartoe? En hun zeiden allemaal, er is niks na de dood, dan is het afgelopen. Maar zei ze, in mijn gedachten kwamen al die nachten steeds weer die verhalen die ik ooit in Putten in een witte tent heb gehoord. En al die liedjes die ik daar zong, Jezus is de goede herder, je hoeft niet bang te zijn, ze kwamen allemaal in mijn gedachten. En toen heb ik gezegd, Heer God, ik kan niet meer terug naar die mensen van de witte tent, maar die tent die staat er ineens. Maar als u leeft, stuur dan iemand op mijn pad die mij meer over u kan vertellen. En ze zei, gek joh, die dag daarna zat er een kaartje van jou op mijn bus. Mm-hmm. En ik vond dat zo ontroerend mooi, dat God zo is. Heel vaak denk ik als oude toch dat ik het zelf moet doen. Dat ik denk, oh, ik moet het vertellen. En hierdoor dacht ik, zo machtig is onze God. Als er mensen bij een witte tent iets vertellen en je bent jaren verder, kan God gewoon iemand anders sturen. Daar is hij machtig genoeg voor. En dat bemoedigde mij zo. Zij is trouwens daarna tot geloof gekomen.
op de dag dat ze gedoopt werd, zei iemand, weet je dat jouw naam iets heel moois betekent? Haar naam betekent letterlijk, Yahweh is mijn God. Atheïstische ouders, die hebben dit onbedoeld gegeven. Maar ik denk dat het al iets laat zien wat God van plan was in haar leven. Ik vond het zo mooi. En ik denk dat we allemaal soms zorgen hebben als ouder. En ik ben er soms denk ik ook te krampachtig in geweest. Dat ik dacht, oh, wat kan ik nog meer doen? Wat kan ik nog verzinnen dat ze misschien aangeraakt worden? En toen dacht ik, ik moet gewoon wat meer omhoog kijken. Ik heb een machtige God. Hij kan alles. En ik heb mijn kinderen geprobeerd met struikelen. Dat is echt ver, dat is echt met struikelen gegaan. Ik heb ze het verteld. En nu denk ik, moet je kijken. Ooit in de witte tent verteld? God gaat door. En zo wil ik er ook op vertrouwen dat wat ik heb mogen zaaien, dat er een machtige God is die daar verder mee gaat. En ik hoop dat het jullie ook bemoedigt. Dat jullie mogen, dat we nou, op die manier met geloofsopvoeding bezig mogen zijn. Als we de Bijbel open doen, dat we op die manier er bezig mee mogen zijn. Het is niet ons project. We hebben een hele machtige God in de hemel. En daar wou ik graag mee afsluiten. Zal ik nu voor jullie bidden of wil jij... Doe dat maar. Dan zal ik dat is misschien wel mooi, hè? Ja? Ga ik voor jullie bidden en dan geef ik daarna het woord aan jou. Heer God, machtige Vader in de hemel, we komen bij u. Heer, we hebben nagedacht. Al een aantal keer geleden over uw woord, hoe dat vertaald is en hoe dat ook dichtbij is gekomen doordat er Nederlandse woorden aan is gegeven. Heer, vanavond ook nagedacht hoe we het bij kinderen kunnen brengen. Heer, en ik wil bidden voor deze mensen die hier zijn. Sommige mensen die nog jong zijn, die verlangen om met kinderen te werken. Heer, ik bid u om een zegen, dat ze ook door mogen geven, dat u de God van liefde bent. Heer, ik bid u voor alle ouders die hier zitten, die nog kinderen thuis hebben, dat u ze helpt om deze woorden door te geven. En ik bid ook voor de oudere mensen die zijn gekomen. Dank u wel dat zij er ook waren. Heer, wilt u ook bij hen zijn? Dank u wel dat zij u mogen kennen. En dat zij ook het verlangen hebben om uw woord door te geven. Heer, en wat is het heerlijk om te weten dat u een machtige God bent. Heer, dat we dit niet zelf hoeven te doen. U laat het ook zo goed in uw woord zien. U kunt alles. En als we iets in uw handen leggen, kunnen er grote wonderen gebeuren. Dat zien we keer op keer in zoveel verhalen ook. Dan geeft er een jongen zijn lunchpakketje aan uw Jezus. En dat wordt gewoon een wonder. Er worden duizenden mensen gevoed. En daarom verlangen wij er ook naar om wat wij hebben aan u te geven. Omdat dat in uw handen groot kan worden. Heer, en dat bid ik u ook voor deze mensen. Dat ze van wat u hen heeft gegeven, dat ze daarvan uit mogen delen. Heer, en omdat u een grote God bent, mogen we ook grote dingen verwachten. Heer, wilt u met ons meegaan als we ook naar huis gaan? Brengt u ons allemaal vanavond weer veilig thuis? Heer, als er dingen waren die niet goed waren of niet tot uw eer, dan bidden we ook om vergeving. En we willen vragen, wilt u een God van heel dichtbij zijn? Dat bidden en vragen we u. In Jezus' naam. Amen.